De technologie zal ingezet worden om de infrastructuur voor het bancaire en financieel systeem in Suriname beter in te richten. Dit benadrukte president van AmSham Suriname Anouska Sonay vandaag bij de afsluiting van de American Chamber of Commerce Banking Seminar. Tijdens de conferentie is gebleken dat vooral het internationaal betalingsverkeer stukken makkelijker gemaakt moet worden in Suriname. We kennen de rol van technologie. Technologie kan ons enablen om dit heel goed te gaan doen. En het is belangrijk dat we die technologie inzetten op een manier dat we ook de security risks, maar andere risks, privacy risks, etc. in acht nemen. Dus deze week stond compleet in het kader van de digitale transformatie van onze bancaire sector, van onze financiële handelsverkeer. En hoe we ervoor kunnen zorgen dat er een goede infrastructuur is voor onze correspondent banking met het buitenland. Als Suriname veel wil gaan exporteren, maar ook digitale producten wil gaan exporteren en andere sectoren wil ontwikkelen, moeten we makkelijk lokaal kunnen bankieren of lokaal betalingen kunnen doen. Want er was ook gesproken over mobile payments en internet payments opties. Maar ook naar het buitenland toe. Internationaal betalingsverkeer moet heel makkelijk en smooth gaan. Sonay geeft aan dat de deelnemers aan de conferentie uitkijken naar de verdere stappen van de Surinaamse belanghebbende organisaties. Catherine Griffith, vertegenwoordiger van de Amerikaanse ambassade in Suriname, zegt dat de ambassade betrokken is bij het geheel omdat zij de Surinaamse economie wil helpen groeien. It's been such a pleasure to work with our partner, the American Chamber of Commerce in Suriname, to put on a series of events this week. And it's really been a pleasure to have some guests from the United States here representing Kaufman Rossen, who brought some technical expertise. And we do this because we are interested in helping Suriname grow its economy. We want economic growth here, and we see investment from the United States as being critical to growing the economy here. And in order to get there, it's really important to address both security concerns as well as promote a good business environment for American companies. And one thing that is critical in a good business environment is having a strong banking sector. And so that's why it's been so interesting and fruitful for us to have these conversations this week in an effort to promote a good business environment so we can attract investment, which will help Suriname's economy grow and benefit the Surinamese people. Griffith zegt verder dat de investering van de Verenigde Staten in Suriname van belang is om de economie te boosten. Hierom moest de bankensector heel sterk gemaakt worden om in te spelen op de behoeften van de internationale markt.